Liefje. Hallo. Ja, van mijn zoon, ik ben alleen maar uitlaatservice. Oh, toch niet iedere dag of al? Lotte hem zelf ook nog wel eens uit? Nee, alleen maar maandag en dinsdag. Hé, en ziet je... Nu weet je ook zeker niet, ik op de televisie wel. Waarom niet? We praten toch alleen maar even met elkaar? Ik zie dat heel dag. Oh, nou ja, dan weet je dat we, Ja. dat we niet bieden. Nee. Behalve op verzoek. En dat we ook met alle mogelijke respect tegemoet komen. Nee, alleen niet iedere dag. Kom, Simon. Maar wordt je op de heenweg of de terugweg? Terugweg. Oh, heb je iets in het teutje zitten? Nee. Heb je niks gedaan? Oh, dat heb ik al opgeruimd. Ja, dat zit in het teutje. Nee. Ook je hebt er verschillende bij, joh. Ja. Maar wie heb je dat opgeruimd dan? In een bak. In een bak? In een bak waar dat voor bedoeld is. Oké. Hé, en de zoen, Ja? die is nou op het werk? Ja, dat denk ik. Jo. Dat gewoon niet verrood. Wat duidt er? Met op kantoor van kabels, speciale kabels, voor ziekenhuizen en zo, elektriciteitskabels en weet ik allemaal niet waar. Oké. En heeft hij ook een vrouw Ja, en kinderen? ja. Ja? Hoeveel kinderen heb jij? Als ik vragen moet. Ene! Oh, dus daar moet je wel zuinig op zien. Ene. En hij heeft er twee jongens. Oké. Ziet je van herten? Nee. Nee? Nee, van mijn sneeuw. Oké. Is Big Benny niet ook van Neel? Ja, dat Ja, woont hè? bij ons in de straat. Echt hoor? Ja. Dus je hebt een beroemde bij jou in de straat. Ja, waarom? Weet je niet. Mag je wel eens een pruitje? Nee, maar ik kom hem maar zelden tegen. Ook als er met de hond gaat wandelen, heb ik hem wel eens in lopen. Ik kom hem niet zoveel tegen. Nee. Dus Big Benny heeft ook hung. Ja, twee. Ook van die grote dan? Nee. Want Benny is big, hè? Dus, Kleine. Oké. Kleine. Nee, kleine. Maar mocht je hem tegenkomen, dan zeg je wel hallo. Ja, zet een goede dag. Ja. Tuurlijk wel, ja. Ik denk dat dat wel een opmerkelijk schouwspel zou zien. Ik ben al niet al te groot, maar als we ook even Big Benny zeggen. Ja. Als ik mijn kleinkinderen bekijkte van 18 jaar, dat ik rond me zo en een kop boven me. Dus. Maar zien ze wel lief voor oma? Ja? Leven jongens. Maar zeker. Hey, maar je ziet van Neel. Ja. En heb je nog een partner op dit moment? Ja. Ja? Giet hij nooit met Simon lopen? Jawel, normaal gaat dat dinsdag Smit, maar daar heb ik vandaag op vakantie gestuurd en dan ik naar de Pienpony. Och Germ. Er zit er 3 mooie in de dag, dus. Maar waarom moest hij naar de Pienpoli? Ja, dat er pienen laten spuiten zitten. En je hoeft geen antwoord te geven als je dat niet wil, maar wat mankeert eraan bij jouw man? Het spierdystrofie. Dat heb ik... Dat zit al 30 jaar thuis. Ik heb dat één keer meegemaakt, maar dat is heel vervelend. Hm? En heel pijnlijk. Hm? En wie heeft er dat opgelopen? Nou, een ongeluk. En te lang misschien niet bewogen met iets of zo? Ze vermoeden de gips te strak erom. Kan ze niet bewijzen, hè? Dus hij loopt al 30 jaar met pijn rond? Dat is ook wel 30 jaar thuis, dat is niet meer werk. Goh. En je ziet nog altijd samen? Nog wel, joh. Nee, maar ik kan me voorstellen dat hè, als iemand toes kunt te zetten. Dat is onzin. Dat zag de vriendinnen van mij in het begin ook. De man de hele dag toen werd ze gek van. Ik ben al 30 jaar nog niet gek. Kijk. Dus. Nee, die indruk die had je al niet. Nee. Nee. Hé, maar dan heb je hem op vakantie gestuurd. Hè? Waar is hij naartoe? Op Zwartbroekplein is dat, van DC-klinieken. Dan moet je me even helpen. Maar je zegt net van, ik heb hem op vakantie gestuurd. Ja, is ergens... Nee, ene dag heb ik vanmorgen een kwartvrouw gebracht en dan moet ik straks tegen 4:30 halen. En wat doen ze dan met hem? De hele dag aan een infuus voor de kop in en spuiten in de nek. En dat noemt geen vakantie? Ja, ben ik een dag alleen. En dan gaat je met Simon op paard? Ja, gisteren ben ik ook met hem, best wel jong. Simon lief, hè?
Ach, hij is toch zo'n schatje, Wie, hè? wie oud of wie jong is Simon? 6 weer, hè. Oh, dus dan is Oh, is hij maar lief, hè, begint er joh. langzaam op leeftijd te komen. Maar is hij maar lief, hè? Ja. Hey, dus ik ben lief voor het... Ja. Ik kan voor de- ook altijd, als hij op vakantie komt, komt er altijd bij ons van jong. Komt hier. Wat vindt Simon lekker? Hoe kent ze mij voor wennen? Overal met. Behalve zijn eigen brokjes. Voor de rest zit hij alles. Als hij bij ons is, dan gaat hij in de keuken zitten en zich te tof. En dan hield hij Paul. Dan kan ze hem roepen wie ze wil. Dan komt er niet. Dan hield hij Paul. Ja, dan moet hij het snoepen van jong. Ja, want die brokken die zullen wat te gezond zien, hè? Weet je niet, die vindt er niet lekker. Oh. Wel eens een ander merk geprobeerd? Ja, Ja? al heel druk. Wil hij ook niet? Nee. Ja, dat is een echte Limburgse hond. Dat is een Bourgondier, dat is Simon. Hè? Een fienpreuver. Ja. Dus die kunt bij jou in de keuken zitten, hè? En dan eet hij eigenlijk uit de pot mee. Nee. Nee, maar of er niet gerafeld heeft, dat er niet gekregen heeft van de eten, sinds gaat er tussen ons in zitten. Kom, Timon. Wat die dat weten, hè? Oh, dat weet hij goed. Wie ze mensen moeten bespeulen. Hé, vriendje. Timon lief, hè? Jo. Wat is het voor merk eigenlijk? Is een kaninchentekkel. Zij zoet de achterhoek van een dierenarts. Een kaninchentackle. Ja. Nou, ik weet wel dat ze die als jachthund gebruiken. Stuurden Ja. ze die dan in de kniehollen in? Ja, want als ze hem zondag waren ze geweest wandelen, nog steeds versperrt. En dan hadden ze hem losgelaten en dan rent er weg. Hè. Als ze gauw zo'n spaar rookt, dan is er weg. Want mijn schoondochter zei op een gegeven moment, ik greep hem, ik denk, als er nu komt, gaat er aan alleen. Maar als er eenmaal weg is, dan... Dan zien ze hem niet meer terug. Ja, dan moest ze blijven wachten tot het er terug komt. Maar wanneer komt het terug? Het Simon. Ja. Hey, wie ziet de rest van de dag dan over goed? Want het is een dag voor oog eigenlijk, hè? Zo, dan ga ik zo. Mijn schoondochter werd toe, ze gaat aan het klommelen. Gaat voor de carnaval, ze gaat er aan het voddelen. Ik zeg, dan ga ik wel met de hondje, dan drink ik de koffie en dan ga ik naar huis en straks ga ik de mensen halen. Dus je rijdt ook nog auto? Gelukkig wel. Ja. Nee, ik ben met de fiets nu. Maar ik heb hem vanmorgen toch niet met de fiets weggebracht? Nee, neem ik maar aan. nu, ik denk het fijn werk, want dan niet met de auto naar Hertog. Ik denk gewoon met de fiets. Och man, als ik op de televisie... Ja, geen kind meer bij ons. Ja, maar ik heb toch geen rare dingen gezegd? Nee. Dus in principe kent iedereen in Neel, die kent toch wel? Ja, mensen die echt van Neel zijn, die er altijd hebben gewoond wel. Maar heb je dan altijd in het dorpsleven meegedraaid? Nee, Nee? we hebben wel altijd gewoond. Geboren, opgegroeid, altijd gewoond. We hebben er een keer een hele leuke in Maasniel opgenomen met Tij van Kruchten. Oh ja, De slechter. ja, Die nou volgens mij geen slechter meer is. Nee. Volgens mij is het maar Nee, Joet is er gescheid. met de hoedjes. Ja. Gewoon een mooi figuur, ook enorm betrokken bij de carnaval altijd. Ja. En jij woont toch ook in die contraien? Wilhelminalaan. Oh. Hoe is dat ongeveer dan? Ja. Hoef je niet te zeggen. Nee, maar ja, Je bent- wil ik dicht dat hoed bedoel ik. Maar heb je bij de verenigingen in het dorp Oh nee. niks? Dat is niks voor ook? Moet ik niet. Ja, dat doe ik ook niet. En wat heb je gewerkt in nog leven? Ja, toen dat ik trouwde. En Ja. wat deed je? Op kantoor, maar dan kunstkantoor. Toen zit je getrouwd, zit je gestopt met werken. Ik denk dat dat ook iets van den tijd was, hè? Ik noem aan wel, ja. Hey, Ja, toen was het nog niet zoveel, want we begonnen met werken. Als ze dat trouwden op dat bedrijf, dan moesten ze uit zijn met werken. Dat heb ik laatst aan als een keer eerder gehuurd, ja. Ja. Is dat bizar? Ja, goed, dat was toen nog. Had je ze dan het gevoel dat ze niet meer op oog kosten Dat bouwen? was 1961, dus.
Heb je dat nooit gemist? Nee, Nee? nee. Ja, later misschien wel, maar in het begin, nee. Ik had dat niet nodig, zeg maar zeggen. Ik hoefde dat niet. Nee, maar het had je gekend voor de sociale contacten of zo? Ja, nee, daar kom ik niks aan tekort. Goed zo. En die heb je nog steeds? Ja, Ja? ja, Mag je goed dadelijk nog even een tas koffie drinken bij de dat schoondochter? denk ik. Ja? Ja. Dan wens ik ook heel veel plezier. Moet ik ook een handje geven? Vond het gezellig? Ja. Ho, ho.